Hallo en welkom bij de speluitleg van Rimmleton Royale. Ben jij de eerste die de 12 ronden kan doorlopen? Dan ben jij de winnaar van het spel en wie weet behaal je onderweg een Rimmleton Royale. De referentiekaarten worden zo geplaatst dat die duidelijk zichtbaar zijn voor iedereen. Elke speler die krijgt een rondekaart of een regelkaart, zoals hier beschreven. Hier staan 12 ronden op. Die ronden die komen eigenlijk op elke kaart voor, maar in een verschillende volgorde. Het doel van het spel is om deze 12 ronden zo snel mogelijk af te werken. Elke speler ontvangt 12 handkaarten. De trekstapel wordt in het midden van de tafel gelegd en de bovenste kaart wordt van de stapel getrokken. En dat is dan het begin van onze aflegstapel. Een eerste speler wordt gekozen en dan kan het spelletje van start gaan. De actieve speler die neemt altijd 1 kaart. Die kijkt of hij zijn eerste ronde kan vervolledigen en op het einde van zijn beurt zal hij 1 kaart op de aflegstapel plaatsen. We plaatsen die zo, zodat we de vorige kaarten ook steeds kunnen zien. Een speler kan er ook voor kiezen om een kaart te nemen van de aflegstapel. Hij moet dan wel de kaarten die erop liggen ook nemen. Dus als ik bijvoorbeeld deze blauwe 9 wil, dan moet ik deze 3 kaarten op mijn hand nemen. Een andere voorwaarde is dat ik mijn ronde onmiddellijk ook moet kunnen vervolledigen, kunnen vervullen. Dus ik moet nu ook kaarten afleggen. Wanneer we dit hebben gedaan, moeten we onze andere kaarten nog uit onze hand verder spelen. Hoe doen we dit? Wel, we kunnen die aanleggen bij onze eigen set of we kunnen die ook aanvullen bij sets van andere spelers. Dat kan ik dan bijvoorbeeld doen op deze manier. En ik leg dan nog 1 kaart af. En dan heb ik geen handkaarten meer. Op dat ogenblik is de ronde voorbij en worden er punten geteld. De kaarten van de tegenstanders worden verzameld en degene die erin is geslaagd om zijn handen leeg te spelen, die krijgt dan een aantal punten gebaseerd op de waarde van die kaarten. Is de waarde tussen 1 en 9, dan ontvangt die speler 5 punten per kaart. Is de waarde 10, 11 of 12, dan krijgt hij 10 punten erbij. Heeft hij kaarten die beginnen met een B, dus een burden, double burden, blok en een bypass, dan ontvangt hij 15 punten per kaart. Een sabotagekaart die is maar liefst 20 punten waard en een flexkaart die is 25 punten waard. Die punten die worden genoteerd op een blaadje of die worden bijgehouden op een of andere manier. Alle spelers die erin geslaagd zijn om hun ronde voorwaarden te vervolledigen, die gaan door naar de volgende ronde. En elke speler die daar niet in geslaagd is, die moet de huidige ronde nog eens proberen. Er zijn ook nog enkele speciale kaarten. We hebben bijvoorbeeld de flexkaart. Dit is eigenlijk een joker die je kan aanleggen bij eender welke set of sequentie. Dan hebben we ook nog een blokkaart. Die kunnen we leggen bij een van deze sets bij onszelf of bij een andere speler. Andere spelers die mogen dan hier geen kaarten meer aanvullen. Dan hebben we ook nog de bypasskaart. Als we die kaart bij een speler spelen, dan moet die gewoon een beurt overslaan. We hebben ook nog een burdenkaart. Dat wil zeggen dat er nog een extra voorwaarde moet voldaan worden, zodat de speler kan uitspelen. Als die speler daarin slaagt, dan krijgt hij 50 punten, maar als die daar niet in slaagt, dan krijg jij 50 punten. En een double burden kaart is hetzelfde, maar met het dubbele aantal punten. Dan hebben we ook nog een sabotagekaart en als we die kaart spelen, worden alle flexkaarten van de andere spelers verzameld en worden alle kaarten gewoonweg samen opnieuw geschud tot een nieuwe trekstapel. Na de eerste ronde zal een speler dus een aantal punten hebben verzameld. Wat kan hij dan doen met die punten? Wel, per 10 punten kan hij nog kaarten bijtrekken tot een maximum van 20 kaarten. Hij kan dan bijvoorbeeld, wanneer hij een bepaalde ronde heeft vervolledigd, de daaropvolgende ronde nog vervolledigen en hij zegt dan het woordje Rimmleton Royale vooraleer hij dat doet. Slaagt hij daarin om dat 2 keer te doen, dan wint hij automatisch het spel en is het spel ten einde. De speler die er als eerste in slaagt om zijn 12 ronden af te werken, die wint het spel. En in een geval van een gelijkstand, dus als meerdere spelers daarin slagen, dan wint de speler die de meeste punten heeft verzameld. Ziezo, dit was onze speluitleg van Rimmleton Royale. Als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om een likeje achter te laten of om je te abonneren op ons kanaal. Lees ook zeker onze geschreven review op spelendreef.be. Bedankt om te kijken.